Wint Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Ja, de strijd op het ijs barst weer los. Maar misschien wel een wisseling van de wacht aan de top. Ik praat erover met succescoach Jillet Anema, Friese Olympisch kampioen Jorrit Bergsma en sportverslagjouwer Jaap Stalenburg. Dit is Wint Sport. Verslaan in het rand van de start van het nieuwe retreat seizoen. Misschien... Ja, beelden van het oude Wico en wie dat in Enschede van de plaatsingswedstrijd voor de Vrootbekerwedstrijd. Beelden ben trouwens van ijskate. Wat misschien hij jou het thuis net mooi kregen, maar de oude Wico is toch echt het retreatseizoen uiteindelijk in Enschede dus. Plaatsing van de Vrootbekers die daar op het spul. Wie een geen titels te verdienen, wie ik eigenlijk amper publiek, wie ik amper te zien op televisie. En ja, wie het daar toch Jorrit misschien ook wel een beetje een valse start van het retreatseizoen. Ja. Nee, in Tielf konden we nog net rijden, dus we moesten naar de oors in en dan... Ja, dat snap ik, maar er viel helemaal geen titels op het spul. Nee, dat is zeker weer. En ja, dat maakt het zo'n toernooi wel oors. Dus dan is kwalificatie echt ja, de enige reden om daar te rijden. En, maar ben je bij zo'n ambiance echt minder scherp? Ik bedoel, oors is het 10 kilometer, ik wil doen. Ja, ik maar wel zeggen dat ik er op 10 kilometer minder scherp op stond dan oors eigenlijk. Dus, ja. Wat voest jou Jillet van deze hele ambiance? En de start van het retreat? Ja, ik vind valse start, ja. Ja, wat in eerste instantie ik zou betocht is dat zo een hele belangrijke wedstrijd aan het begin van het seizoen net van titels verzorgd. En dat houdt zien dat die titels komen later in het seizoen. Dus dan heeft je een keer extra aandacht. Maar als je dan als boen zo'n wedstrijd hast, dan mag die wel goed optuigen. En als er dan mensen binnen en die wil het wel in beeld brengen en dat doet niks mee. De helste boarding net voort, zeg ik maar zeggen. De zwaardigst net van een professionele organisatie in het stadion zelfs. Dus de kist de wedstrijd net goed volgen. Ja, dan is het gewoon een valse start. Dan ben je net bezig om die sport gewoon op het niveau te zetten. De sporters wel mee bezig binnen, want het weer echt een topwedstrijd. Er is heel hard in. Ja. Het is heel saai, maar ik ben Jillet, spreekt de waarheid. En de Kramer zei het vanochtend ook nog eens een column in de Telegraaf. Dit toernooi moeten we gewoon heel snel vergeten, ondanks mooie prestatie. Je hebt zeker de 5000 meter, daar gaan we straks over hebben, denk ik, van Jorrit. Het is een mooie wedstrijd, de KNSB Cup. Maar het was eigenlijk gewoon de Flauwekul Cup. We hebben lekker in het zonnetje gezeten rond de baan. Toeschouwers hadden daar een zin met wat er allemaal gebeurde. Maar sportief, schaatsend sportief, moeten we dit snel vergeten. Ja, want Jorrit heeft die plaats voor 12 Roodbekerwedstrijden, de 5 en de 10. Winnaar ik op de 5, wie een prachtige afstand. Eventjes oer Sven, want hier is het niet correct ik oer Jaap. Hij hier geen enkele oerwinning. Laten we eerst even zien naar de reactie van Sven Kramer. Ik heb ook een beetje, ik moet wel realistisch blijven en ik heb nog niet de absolute topvorm op dit moment. Dus dat eergevoel, dat zat er nog niet in? Ja, dat zit er wel in. Ik heb het ook liever anders, maar ja, dat is, is op dit moment denk ik niet, hoe moet ik zeggen, niet heel erg handig om zo diep te gaan nu. Nee, het is misschien wel verstandig om net staat tip te gaan. Toch ben er ook mensen, Jaap, die zeggen, Sven is hoe zien top hinnen. Ja, dat is de scorebordjournalistiek, denk ik. Het zijn vooral journalisten geweest die dat zeiden. Maar ja, los van het feit dat Sven wel op een aantal afstanden meer concurrentie krijgt. Want ik vond echt wat Jorrit op de 5000 meter liet zien indrukwekkend. Is het natuurlijk ook zo, jongens, het is begin november. En Kramer moet straks in de loop van maart ook nog goed zijn. Die gaat op voor de allround titels. Ja, dat in november dat hij wat met het ouder worden wat zorgvuldiger doseert, dat is logisch. Maar mensen die conclusies verbinden aan wedstrijden in het zonnetje in november, ja, die hebben niet veel verstand van schaatsen. Nee, Jorrit, daar is natuurlijk regerend Olympisch kampioen op het 10 kilometer. De 10 kilometer viel als een jas. Eigenlijk op het 10 kilometer bist Sven voorbij. Maar ja, de 5, dat is toch eigenlijk de natuurlijke habitat eigenlijk van Sven. Maar heeft wel het gevoel dat ze er nou dichterbij komt, bist?
Ja, ik heb het gevoel dat ik elke keer wel dichterbij kom. En voor hier heb ik me al verslaan op het enkel round. En nou weer dus in Enschede? Ja, dus ik kom wel steeds dichterbij. Dus die street dus ik verneem wel dat ik hem steeds beter onder de knippel krijg. En dat ik steeds dichterbij Sven. En ik misschien wel op het veld heen. Of is Jorrit Sven misschien al voorbij? Ja, nou, maar dat wie er ik al 2 jaar, maar net in tijd. Dus wel in mogelijkheden, maar Sven is een heel groot vakman. En hij werkt er keihard voor. Sven is een voorbeeld voor alle rieders. En die beheerst dat vak van die 5 kilometer rieden tot in de puntjes. En daarvoor, uw sport is zo, de riester jocht aan. Als er een hege snelheid maakt, is het straft naar het aan, want dan moet je niet eens de andere kant uit. En die druk die staan op een voeten krijgt om het hele lief de andere kant uit te brengen, dat is gewoon op een gegeven moment over de grens. En Sven riet exact op die grens. Maar als Sven bijvoorbeeld 29 seconden ronde naar het eind rieden kan zonder wurg te worden, Jorrit kan al sneller naar het eind rieden. Alleen nog is vrienden, Jorrit is zo fel, dat hij begint vis te hut. En dan riet hij die tijd, maar dan moet er een 100 meter de andere kant uit, slacht hem op een voeten en dat betelt er aan het eind van de rit weer waarom. Dus eigenlijk, Jorrit, als er altijd wat rustiger rond begint, dan winst het altijd. Dat is net, nee, dan moest eigenlijk precies op een goede rondetijd beginnen. Dus die tijd is de riedenkist en dat is elke iets is dat weer oors. En dat moest aanvullen, die een lief en dan zei je van dit is de tijd, die in rieden. En Sven is daar een grootmeester in. Maar toch zou je stellen, Jorrit is Sven voorbij. In principe is Jorrit de snellere 5 kilo, de snellere steer als Sven. Ja, dan wordt altijd grenzen verliezen, hè? Dat wil elke coach natuurlijk. Ja. Maar Team Klaver, Jim Hien, vrienden seizoen 51 oerwinnings. Noggetje Vrootbeker oerwinnings. En dan heb ik even opgezocht, dat hij zijn, het is onmogelijk om dat te verbeteren. Dat zei ik dus nooit. Want maar dat spreekt toch helemaal geen ambitie uit? Nee, maar dat heb ik net zijn. Dat is volledig irrelevant. Dus dat is zoveel... Dat heb ik zoen, dat kon je lezen, dat zit gewoon op internet. Ja, helaas. Jullie dan nog een dubbele punt. Onmogelijk om dat te verbeteren. Exact. Luister maar eens heel goed naar mijn woorden nou. Zeg maar steeds, er is geen enkel record net te breken. Dus als dat opschreven wordt, dan is dat iemand die maar heel eer luistert en net naar de fijne nuance in de taal luistert die ik eraan aanbreng. Alleen het is net een doel van u om meer te winnen, want we hebben als team meer dan 54 wedstrijden doen. En dat is zo'n klof, dat is meer dan hier in de week. En dus het is ook net een doel op zich. Het doel op zich is steeds beter worden. Ja, en het oordoel is denk ik, want dat was die meer tal is op de sprintafstand, hè, op de 400 meter. Nou, toch? op het allround. Ja. Dus het is net dat ik me op een 400 nou wel richt zie. Maar, Nee, oké, maar die 400, als dat een beetje verbetert, want de lange afstand heeft sowieso onder de knie. Ja. Maar wat voor doel is dat dan? Wordt Wordt nooit wat? Nee, wordt hem net. Gewoon er maar op, beginnen om wat leuks over te praten. Wordt hem net. Maar waarom? Is het dan om op termijn eens een keer wereldkampioen allround te winnen? Nou ja, dus ik hoop me wel te plaatsen dit hier voor de WK. En ik denk dat ik alleen maar een betere rieder trok kan worden. Trok ik die kwarte afstand te beheersen. Ja, dan kan ik weer mooi nemen naar 5 kilometer. Dan kan ik nog beter iepeningen en meer ontspanning. Dus, ik denk dat ik gewoon een complete rieder trok kan worden. Er zit iets anders aan. Ik denk dat, daar hebben Jillet en ik het al vaker over gehad. Sven heeft ook behoefte aan meer concurrentie. Dus de afgelopen jaren heeft hij zeker met de allround ook wel eens te makkelijk gehad. Heeft zijn concurrentie vaak, die haakte gewoon af. Of die liepen weg of wat dan ook. Ik denk dat als Jorrit erbij zou komen, ook 1500 meter van Jorrit kan ook best, kan misschien nog iets beter. Dat zou ook voor het hele Nederlandse schaatsen weer goed zijn. Maar wat ik nou begreep, Jorrit daagt Sven wel hield iets meer uit. Hij is nou een keer het Olympisch kampioen op het 10, dus het 10 kilometer heeft opgepakt. Dan verslaat hij wel op een 4 kilometer. Ja, en dan wordt denk ik nog een nieuwe allrounder worden. Bij de KNSB Cup met de grote oren, jongens, in november. Ze leggen nou niet te veel druk op Jorrit. We leggen helemaal geen druk op Jorrit, maar het was een volkomen weerspiegeling van de situatie van dat moment. Zou ik ook zeggen. En nee, maar het is gewoon onzin. Jorrit heeft die 5 kilometer geunderperformed. Nee, pas op, Sven ook, hè? Dus allebei, beide hebben ze niet volle bak gereden, zeg maar. En de afstand tot de rest, dat is dan ook heel significant. Ze staan er echt boven. Ik begon net om te zeggen dat ik Jorrit niet tekort wil doen. Want ik vind dat hij fantastisch gereden heeft. Maar ik waarschuw alleen om nu al met hele vergaande conclusies te komen, Jillet. Het is november. We hebben in het zonnetje gezeten vorige week in Enschede. Dan moesten mensen zonnebrand krijgen. Statistisch is de eerste wedstrijd in het seizoen significant voor later. De eerste belangrijke wedstrijd is altijd significant geweest voor later. We gaan het afwachten.
Hè? Maar wacht maar eens af. De eerste is altijd significant. Je weet wat, Hou de lijsten erbij. je weet wat schaatsen Jan Bos vroeger altijd zei, hè? En daarmee wil ik hem ook niet tekort doen. Die bekende uitspraak, de eerste pannenkoeken pannenkoekers zijn voor de kinderen. En wat gebeurde met Jan Bos? Die heeft dat hele seizoen niet één platte prijs gereden. De eerste pannenkoeken zijn helemaal niet voor de kinderen. De eerste belangrijke wedstrijd was nu... Kom erop. Oké. Hey jongens, wat ik opvoel bij ja, proost jongens. Gezellig hè Jorrit? Gezellig Jullie zitten aan het water, maar ik zit meestal een lekkere dramboeien. Hey, proost. Dit zijn de discussies die Jillet en ik de hele winter op ijsbanen over de hele wereld hebben. In hotels over de hele wereld. En dat maakt schaatsen ook leuk. Wat ik opvoel bij die eerste wedstrijden eigenlijk is bij de Marlië vooral een wisseling van de wacht. Hè. Reputage sneuvelen, jonge talenten, nieuwe sterren komen op. We hebben daar vregen om een top 3 te maken van rieders die we dit seizoen echt in de gaten horen matten. Zullen we beginnen met op nummer 3? Ja. De tip van Jaap. Ja, ik denk wel dat zegt dat ik een stap gemaakt heb en beter ben dan vorig jaar. Dat is wel een mooi signaal wat je hier kan afgeven aan die andere twee. Van jongens, ik kom eraan. Ja, Erik-Jan Kooijman zit ik in de ploeg van Jim bij Klavis. Woon ik de 10 kilometer in Enschede. Maar wil je alsjeblieft, ik vraag aan Jillet, schaatsers die het nu nog hebben over stapjes maken, die moet je echt in een boetepot voor oprichten. Dat vind ik echt vaak zo'n gebaar van jongens, gebrek aan ambitie, want dan maak je stapjes. Nee, je maakt stappen op je wint. Maar stapjes maken vind ik zo... Maak je zo nog stapjes? Begrijp je wat ik bedoel, Jorrit? Ja, maak eens toch nog stapjes. Ik denk dat hij het heel goed zei. Ik moet me als betere reader ontwikkelen. En dat is toch gewoon de term ik. En ik denk ik inderdaad... Dat is toch eigenlijk hetzelfde stapjes, Moitje, of niet? Nee. Maar Jillet, even mijn nummer 3, die zit ook bij aan de ploeg. Kooijman. Dat vind ik wel iemand die mij verrast afgelopen weekend. 10 kilometer. Dat was hij ook. Hij reed de tijd die het dichtste bij het wereldrecord was. Dat bedoel ik van dus. alle tijden die gereden zijn. In Enschede. En dient ten gevolge en nog niet in aanmerking komend voor de KNSB Cup voor de beste prestatie van het weekend. Daar was ik ook verbaasd. Dat was je absoluut een punt. En in triest dat wij een sport die zo nauwkeurig gemeten wordt in duizenden van seconden, zeg maar aan een waardeloze jury overlaten. Die mensen hebben zich absoluut gedisqualificeerd. Het is een schande wat ze gedaan hebben. Overigens Jorien Termors. Ik hoop dat ze lange baan blijft rijden en gaat rijden. Wat een geweldig mooie rit heeft die mij laten zien. Maar nog even hoe Kooijman, want dat is een ploegenoord van hij. Sjosto ek dat hij hield die dichterbij komt. Tijdens de trainingen, hè? Nee, ja, vorig jaar wat hij liet zien op wereldkampioenschap, dat we al uit het boekje. En hij reed als een... Wat luidt je hem, jongens? Wat luidt je hem? Wij hebben het altijd gezellig, jullie. Dan denk ik bij mezelf, dan wat ik steeds nou zie, kist niet meer heen. Kist niet meer hebben. En dan, Kooijman. Ja, kist niet meer hebben. En dan dat zet werk weer die kwaliteit in de trainingen bij ons. Die luidt zo heeg. En je mens kan verslappen bij ons net. Maar dat is nog wel het, toch? Toch? Zeker. Kom maar op, Kooijman. Kom maar op. Ja. Zo is dat. Ja, maar jongens, dit soort duels maakt het al spannend. We roepen toch heel vaak dat zeker die 10 kilometer... Amerikanen zeggen altijd, het groeien van het gras is spannender. Maar zo langzamerhand die 10 kilometer begint in Nederland een hele leuke spannende afstand te worden. Voordat we echt een gevoelige snaar hadden bij Jillet door de 10 kilometer en het groeien van het gas. Gauw naar nummer 2. Ik wist dat het wel kon, maar ja, het tweede had ik echt niet verwacht. Ja, Kai voorbij. We willen heel iets meer een sprintnatie. Deze beelden die trouwens echt van ijskate, dat we dat even noteren. Van wie zijn die beelden? Ja, van ijskate. Ben het op het Jereveen, een sprinter. Had een Japanse mem. Dat is een jongen die daar echt opvallen is. Ja, is me opgevallen. Het is om 2 redenen opgevallen. Die prestatie die hij geleverd heeft is fantastisch. Ik denk dat hij ook, dat Gerard van Velden daar ook heel veel goed werk gedaan heeft. Ik had hem in Insel al gezien. Toen maakte hij dezelfde goede indruk tijdens de training. Maar het is ook een hele bijzondere jongen. Ik kreeg vandaag een verhaal onder ogen wat Marlies van Kleef van Helden gemaakt heeft. En hij wil gewoon over 2 jaar stoppen. Want hij wil als discjockey de wereld in. Hij wil muziek gaan maken in stadions. Kai voorbij, ja? Kai voorbij. Die vindt is dat het maar Begoen, toch? Hij woont in de Golflaan in Heerenveen. Daar heeft hij zijn woonkamer, is gewoon een geluidsstudio. En die leeft in een hele andere wereld. Dat schaatsen, dat vindt hij leuk om erbij te doen, een soort van hobby.
Maar hij is gewoon gepassioneerd met muziek bezig. Dus hij wil aanstaan gewoon een Olympische gouden medaille. En dan zou hij dit weekend voorbij ontjemmen weer. Ja, dan gaat hij de clubs, dan gaat hij naar Ibiza, muziek maken en meisjes versieren, noem maar op. Echt, het is een wereldgoos. En als hij dan ook nog sportief zo presteert. Dat is wel wat verdij. Maar ja, doe eerst je mooi stel onwillige gasten. Ja, zo is dat. Ze zitten alleen nog maar drank in het glas. En wij zitten keurig aan het wetten. Hey, dit kan je voorbij nog in, hè? De gouden tip, hè? Ja, de man die we echt in de gaten horen moeten. Op een aantal... Laat je hem eens zien? Zullen we eens zien? Eens zien. Op een gegeven moment kwam er niemand onderdoor. Nou, toen was ik wel blij. Ja, Gerben Jorritsma van de Lotto Jumbo ploeg. Komt u diever, specialist echt op het toerzend, met de 1500 meter. Hij is half Fries, hè? Hij is half Fries. Maar van akte, dan kunnen we zo gauw als mogelijk adapteren. Dan kan je direct een keer op tafel zitten. Het is maar eventjes. Het is een hele bijzondere jongen. Kijk, ik heb geselecteerd niet alleen op... Kijk, want dan kun je wel 10 namen invullen. Want Jorien ter Mors ontbreekt hier ook. En dat vind ik eigenlijk wel een kleine misser. Marij Joling had erbij gekund. Maar dit is ook weer zo'n jongen. Dit is een modern type sporter. Dit is een jongen die heeft een bepaalde kijk op de wereld. Hij is ook kunstschilder. Hij maakt zelf hele mooie zelfportretten en mooie schilderijen. Hele wonderlijke hobby. Maar hij is ook heel fanatiek met social media. En Jack Ory is een vrij traditionele coach. En die had aanvankelijk heel veel moeite met het feit dat die rijders van hem voortdurend met die GoPro-cameraatjes tijdens trainingen bezig zijn met iPhones. Die jongens maken filmpjes tijdens de training. Jack had dat in eerste instantie verboden. Maar op een gegeven moment kwam er vanuit de sponsor het verzoek van... joh, laat die jongens dat doen, want je verhoogt de sponsorwaarde van je ploeg. En deze jongen, die Gerben Jorritsma, doet dat intuïtief. Die maakt filmpjes tijdens de training. Die monteert die tijdens het uitrijden. Als hij van het ijs stapt, zie je al de meest fantastische filmpjes op Instagram. Ja, dat zijn sporters van deze tijd. En ik denk dat dat ook de sporters zijn die voor sponsoren steeds belangrijker worden. Ik vrees dat voor sponsoren wel eens belangrijker kan zijn dan sporters die 10 titels winnen. Ja, zullen dat voor jou wezen, Jort? Om gewoon tijdens de training en gewoon filmpjes te maken met de mobiel? Ja, in de zomer door we wel eens op een fiets. We hebben de Stelvio beklommen en ik wil wat filmpjes wat maken. Maar richting zo'n seizoen dan dit weer een belangrijke kwalificatie. En dan heb ik mijn kopper net meer nooit. Wat vind je er nou bij? Je ziet dat bij Lotto Jumbo dat een aantal zijn. Kjeld Nuis doet dat. Ja, Gerben. precies. Maar wat vind jij daar nog van? Ja, het is wel leuk, maar richting als de wedstrijden eraan komen, dan ik denk dat de mensen dan ook de wedstrijden en de prestaties willen zien. In de zomer, ik denk dat het in de zomer best wel goed is. Want dan een lange simmer en dan om toch nog een beetje op de hichte te blowen van die sport. Dus ik denk dat het dan wel goed is om wat vaker te posten. Maar richting zulke wedstrijden en straks... Maar zou je het als coach ook net pushen, Matt? Wat om jit is dat als je op een streep staat, zeg maar, dan moet je volledig die saleswerzen kennen. En als je dit jet erbij... Ik bijvoorbeeld bij mij thuis, de computers die staan in de kamer. En dat is al van al liets de band, direct al, ik dacht van dit is intrinsiek in de maatschappij, dit jet erbij. Dus we kunnen hebben dat we derde televisie aan hebben en 3 mensen zitten met hun computer bezig en ondertussen hebben we contact en we praten. Ik net de telefoons, die verbied ik net aan tafel. Het is intrinsiek onderdeel van de huidige maatschappij. En dan ben je wat ongezellig daar. Nee, dat is helemaal. Dat is net weer. Nee, het is bij hem wel gezellig. We hebben ze toevallig. Dat is net weer. Het is echt wel. Bij u is het mooi, is net op Facebook tijdens het eten. Onzin. Waarom? Als je er een hartstikke leuke opmerking hebt, dan wil wel iemand die zit, ik zeg, is er nog nice? Zeg ik dan. We zijn toch aan het eten? Ja, we zijn ik aan het eten. Maar wist je dat wie ik vroeger, dan hier, ik heb 3 benen, 3 dochters, wolken van fam. Dan ben je dan gek op Ermie en Insel. Maar ik heb gewoon 3 dochters. Dat verbleek ja, natuurlijk. Die verbleek er helemaal bij. En mijn vrouwlie, zeg maar steeds, als er mijn orenmeesken bij u eten, zeg maar, dan zou iedereen, wat ben die vrouwlie trok? Nee, maar altijd die praten, die binnen bezig. Maar Jelle, dit gaat nog verder, want Kjeld Nuis en Gerben Jorritsma, die willen vanaf volgende maand gaan vloggen. Weet je wat het is?
Nee, dat weet ik nog niet. Die gaan dus met hun cameraatjes ook reportages maken. Die gaan interviews maken. Dat is een soort videoreporting. Ja, en dan ga je weer een stap verder. Maar ben je nou... Nee, maar weet je wat... Ben je nou topsporter? Nee, maar weet je wat de grens is? Nee, maar wat de grens is... Een topsporter traint ik. Een topsporter gaat ik op die te bed. Een topsporter heeft ik zijn hobby's. Een topsporter met hemzelf wezen. Met helemaal... En als dat nou... een topsporter lekker een goed gevoel houdt. Ik heb maar één ding. Wij hebben een machtig mooie sport. Wordt op een 1000ste seconde wordt het mitten. En zodra de tijden weer omrennen. En ik heb er nou ook een jongen bij mij die heeft druk met squallen. Ja, dan kan ik wel eens zeggen, ga met die rotzooi op jongen. De kist nog wel leren tot ik ben nu 60 hier. Ik heb elke keer nog cursussen draaien. Terwijl dat ik gewoon van de squallen afkwam. Ik denk die rotzooi. Ik heb zo'n hekel aan leren. Maar ik ben misschien van de oude stempel, Jillet, maar ik zei gewoon een stopsporter. Maar je moet trainen, een beetje eten, sliepen en weer trainen. Maar wat je nou de oude mannen overtroeft... wat je nou de oude mannen overtroeft hier aan tafel, zijn wij... Ik was 50, hij was 60. Zijn wij moderner dan jij? Kom op. Jorrit, help mij. Ben je ook van de oude stempel, Jorrit? Ja, je moet het wel wat je lekker vindt. Als dat je hobby is, dan... ik persoonlijk... Ga je vloggen? Ja, denk het niet. Dan lijst toch ook gewoon trainen, eten, lekker op een bank, uitresten en dan weer trainen? Ja, ik maak net de volle drukte, dus voor mij is het net zo volle wijze. Maar ik ken sommige jongens die hebben zoveel energie. We hebben Stroedinga bij ons in de ploeg. En de eerste keer dat hij mij naar de World Cup is gekomen, dan verveelt hij hem daar. En dan wordt hij irritant. En, die maakt gewoon wat te doen. Zulke jongens, die hebben wel meer. Dus, maar goed, dan wil ik geen Olympisch kampioen mee. Dat is de Olympisch kampioen. Dan wachten wij eventjes en je wordt weer een grens zetten dat Arjen Stroeder geen Olympisch kampioen wordt. Dat soort dingen zitten ze. Ik zeg net, hij is geen Olympisch kampioen. Als werkelijk weer als journalist. Ongelooflijk. Er is een goede talkshow-host. Er is een hele plezierige vent. Maar er is het helemaal fout wat Arjen Stroeder aan heeft. Jongens, kom er maar in. De quiz. Zowel Henk de Jong als Henk Veerman waren neer-Olympisch kampioen. Jorrit Bergsma waard dat wel, op de 10 kilometer. Maar wie dat ik alweer? Is het A, Vancouver, B, Sochi of C, Salt Lake City? Mail je antwoord van waasje naar bient@omroepfriesland.nl en win de originele teampolo van de Olympisch kampioen Jorrit Bergsma. Ja, en dit is hem, hè, die originele polo. Ik heb hem niet gekregen van Jillet. Vancouver, gouden tip. Gouden tip, wie heeft Vancouver? Salt Lake mag ook, hè? Ja, joh, de winnaar van Vlien Wiek is trouwens het treintje Nienke Talsma. Zij komt uit Wommels en zij wint de Jereveen-bal. Maar dus dat echt, dit is maar 15 mensen in de wereld hebben zo'n polo. Dit is een teampolo, Klavis, Ewer, Fonterra. Ja, en steeds nog één keer. Een hele unieke polo die je maar winnen kist. Waarvan act? Hey jongens, dit weekend in Veroordbekerwedstrijd in Calgary. Gwont zitten er al, hè? Sven Kramer die zit al in Canada. Wanneer ga je hem er eigenlijk in? We rijden snel eerst naar de marathon en dan gaan we snel die kant op. Oké. Hey, en dan wordt het altijd klik speculeren. Hè? Vlug is daar op Calgary. Veroordrecords. Ik weet, daar was altijd nog graag een keer een veroordrecord rijden. Vooral op die 10 kilometer. Want die stiert ik al eventjes natuurlijk. Hè? Maar dat is in Salt Lake City. Dat is in Salt Lake City, maar het is wel een vlugge baan. Is het mogelijk überhaupt om sabatiert in het seizoen al een veroordrecord deel te zetten? Nee. Nee? Ja. Ik vreeg je het aan Jorrit. Jorrit zegt ja. Tuurlijk kennen dat. Ja. Dus, maar ja, het moet in mei zitten. En de omstandigheden moeten goed wezen. De vorm van de duim moet goed wezen. En ja. Ja, maar dan was het toch altijd, die zit al heel erg lang, hè? 2000 zei ik, hè? De 10 kilometer, 12, 40, 69, rieden in Salt Lake. Dat gaat er dit seizoen aan? Dat weet ik net. Is dat een doel van die? Tuurlijk, je gaat er altijd voor. Je rijdt altijd op je hut. En als het erin zit, dan zit het erin. Maar er is wel iets dit seizoen. Als je wilt, maar goed, Jillet is coach, je weet dat ook dit weer veel beter, denk ik. Als je hem wilt rijden, moet je met Calgary of Salt Lake rijden. Ik geloof niet meer dat je nog veel andere mogelijkheden hebt dit seizoen. Meneer de professor. Te veel hier, maar nee, de herste van de 10 kilometer, zeg maar zeggen, Kooijman je het onder het wereldrecord in. Kooijman riet onder het wereldrecord? Dit weekend? Waarvan? Nee, net dit weekend. Dit weekend weer helemaal in wedstrijd in rijden. Dit weekend rijden we marathon. Ja. Het volgende weekend rijden we Calgary. En over 2 weken
rieden we Salt Lake City. En dan komt er een wereldrecord van Erik-Jan Kooijman. Noem het treien gewoon. Van Dat heb ik net zijn. Hey jongens, even heel wat oors, want we zijn net live in Calgary. Wat we wel doen is live verslag van de voetbalwedstrijden van de beide Friese clubs in het betellen voetbal. Collega Roelof de Vries, die hoort jou morgen van Jelverzoon op een hichte van Twente Heerenveen. En een duilletter om jou betreien zit Geert van Thun in het Cambuurstadion op verslag van Cambuur Chin Grace. Ons af hier, Bean Sport op televisie. Heren tegen tank, maar blijf vooral nog even zitten. Want jou thuis weet het ook. Op internet gaan we altijd nog even wat langer terug. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/beant. Dus, waar weet onthaast en oors alvast een goed weekend. Dag. Joen, welkom waarom bij Bean Sport op internet. Joen Volslijn in het ramp van het reedrieden. Aan tafel nog altijd Olympisch kampioen Jorrit Bergsma, coach Gerard Anema en journalist Jaap Stalenburg. Jongens, even heel wat oors, want ik ben er niet skikt eigenlijk helemaal net om tak aan. Maar Sesamstraat houdt ermee op, Jillet. Ik heb jet, wat ze in eerste instantie dienen hebben, dat is Sesamstraat van Jelverzoon en Jelvershuizen van. Ik weet, wij gong maar de BN daar nog voor zitten. Dus... ze hebben het eerst, en om dan de parallel te lopen met Rieden. Ze hebben eerst de tweedaagse toernooien, die gewoon enorm in de belangstelling staan vanwege de kaartjesverkoop, hebben ze drijdaagse van maken. En dan op een gegeven moment, het sokkertoernooien ben minder interessant, dan komen er minder kaartjes en dan zeggen ze dat aan het Rieden leidt. En dat er oren afstanden komen, dat is net wie. Dat is met Sesamstraat ik zo. De rest op een gegeven moment moest mensen min of meer wat verslaven aan iets. Het moet de dagelijkse routine worden. Wat ik toch maar rieders is dat die veel hun ongerust worden als ze niks doen. Dus dan maken ze eigenlijk een beetje verslaafd aan training. We trouwen dat het volle makkelijker vol te houden is, want de training die ik jou, dat is vaak iets wat hun zwakke punten beter maakt. En daar hebben ze meestal net zoveel nog aan. En dat is met Sesamstraat, dat hier Jelverzoon blauw moet. Nou, je hebt naar Jelvershuizen daar, dan zult er minder mensen en dan moet naar een oren zender daar. Sesamstraat, ik bedoel, ik zie het. Maar wacht even, het aapnoodmies. Wie van de jeugd zit nog s'avonds voor de televisie? Ja, die kijken wanneer ze willen. Je kan on demand heet dat. Je kan het ook hoort, dat kan ook, maar je kan het om 6:30 ook op internet uitzenden, zeg maar. Ja, maar die kinderen kunnen dat de hele dag op een tablet kijken. Kinderen van 4 jaar hebben al een iPad. Wat moet je dan nog met Sesamstraat? Kom op. Dat is oud televisie kijken. Nee, dat is niet waar. Dat is niet waar. Trouwt, televisie kijken. Dat komt televisie kijken. Sesamstraat zijn kinderen, toch? Incorrect. Ja. Kinderen van 4 jaar hebben al een iPad. Mee eens. Dat is prima. Daar gaat het niet om. Maar daarmee wil niet zeggen dat je zelf ongeorganiseerd alleen maar televisieuitzending moet maken. Maar je moet daartegen, als je televisie maakt... Sesamstraat wordt door bejaarden bekeken. Dat is prima, maar je moet... Daar is overigens niets mis mee, hoor. Let op, zeg maar, je moet, als je televisie doet, moet je bepaalde dingen... Je moet mensen verslaafd maken aan dingen. En de iPad, en dat zal nooit weggaan. En dat is ook goed als mensen gewoon op een gegeven moment... erg veel gaan... Ik ben even bezig. Je bent journalist, je wil me onderbreken, maar hij onderbreekt. Hij is hier de leider. Ik wil even onderbreken, want ik wil genoeg hoe Sesamstraat. Eerst even... Hier er dan net op gewonnen. Nee, dan pakken we hem. Dan grijpen we hem. Ja, ik heb er al een speed van. Ik heb er speed van. Een oording wat opvoel. In de actualiteit, de ploegenachtervolging. Toen is net bij de ploegenachtervolging. Ben net selecteerd door de bondscoach Geert Kuper. Hoe kan het nou toch dat Sto als regerend Olympisch kampioen, toch een van de betere steers van Nederland, dat het maar toch net wol, Do en die ploegenachtervolging? Het is allemaal de schuld van Jillet, hoor. Nee. We moeten eerst een om tafel en dat is titel vers. We zullen in Calgary als het goed is om de tafel. Do, mooi, Geert Kuper. Ja. En zit Jillet er ook bij? Ja. Ja? Ja. Nee. En wat zie je hem er nog steeds? Nou, dat is wat roer, hè. En zoals Jen, dat is het voor de toekomst invulling kennen, ja. Maar mag ik nog eens een eerlijke vraag stellen, Jorrit? Ik heb de indruk dat het niet om spel, dat het om chemie gaat. Hoe mensen met elkaar omgaan, noem maar op. Want dit is niet een geïsoleerd probleem. Dit probleem is er al 2 jaar, 3 jaar. Nou, wat botst er tussen jou en bepaalde rijders? Want dat denk ik dan. Nou, nee, ik denk niet dat het niet alleen de rijders is, maar ook met de coach destijds. Dat is niet ver gegaan en niet... in Sochi bedoel je? Ja, daar heeft hij wel een punt. Nee, dat is niet... en met Geert... Maar Geert heeft gewoon een goede baan. Geert zit er anders in, hè? Ja, vorig jaar heb ik mijn werk voor de Maastad en dat is gewoon een oprechte kerel. Ja. Daar kijk ik gewoon op aan. Wat doet de selectiekamer? En dan showen we die namen. En dan showen we die namen er net bij stien. Nee. Heb je daar van tevoren bellen?
Nee, ik ben er op zich wel blij mee. Want voor hier zie ik al niet voordat er überhaupt een gesprek weer was. En dan gaat die discussie ik weer... en dan, voor hier ging ik gewoon in nog 10. Dus toen heb ik me weer omlutsen. En dan heb je van dat je in de voorselectie zit en dan weer look je er weer uit. En dan krijg je alleen maar druk toe. Dus ik denk, nee... Maar hoe komt het nou dat jij... Want ik zou... Anema die zal het met me eens zijn. Jij zou voor mij altijd een vaste kracht zijn in zo'n achtervolgingsploeg. Waarom is er altijd discussie over jou? Omdat hij niet als vaste kracht geïnstitutionaliseerd wordt. Nee. Hij mag gewoon invallen als het gewoon de heren niet betaamt. Ja, maar waarom dan mag hij gewoon... Ja, dat is te makkelijk, dat is Calimero. Ja, maar hoe klopt. komt dat dan? Dat is Calimero. Ja, maar even andere kinderserie. Nee, maar hoe komt dat dan? Nou, Vinden ze jou vervelend? Nou, ongetwijfeld. Even serieus. Speelt jouw positie en jouw misschien manier van discussiëren ik heb er niet over nagedacht, maar het zou best eens kunnen. Het zou best eens kunnen. Dat vind ik wel eerlijk. Ja, maar ik heb... Dat zou best eens toen kunnen. richting de Spelen heb ik eigenlijk nooit het gevoel gehad van... dat ze er mij echt bij wouden hebben, zeg maar. Dus, is dat de coach of zijn dat Kramer, ja, Verwij, Blokhuizen? Voor mijn gevoel was het... Elke training die ik deed, moesten ze laten zien dat ik het niet bij kon houden bij de stad. Dus dat is een beetje zulke kleine dingen, weet je wel. Dus, maar dat is psychologische oorlogsvoering. Jullie het ook heel goed in. Ja, ik weet niet. Maar ja, er zijn heel veel factoren natuurlijk. En, maar Geert is toch... Ja, we kennen Geert heel goed. Die zit over het algemeen. Geert is een heel integere vent. Die zal in dit soort spelletjes niet meedoen. Nee. En die zal dat ook niet mee laten wegen. Nee, dus... Maar is het dan zo, want toen bij de Olympische Spelen in Sochi op de finale dag, hij zo jongens, je neemt mij net serieus, ik look maar weer waarom. Bij het NK Allround was het toch vierde, mooi als reserve naar het EK, dan zou je toch echt van, nou jongens, daar pas ik voor. Bist toch zo'n lastige jongen? Nee. EK is ja, daar mocht ik heen als reserve, denk ik. Maar wij hier onze planning richting het WK en ja, dat paste toen net in de planning. En, maar ben je toch zo lastig of is hij dan op dat moment gewoon sturen door een coach? Die is wel lastig. Nee, tuurlijk. Je moet als je het WK afstand, dat is een hoofddoel voor mij. En ik kijk de marathons, dus als ik naar het EK ga, dan maak ik mijn marathons ik laten shitten. En dan maak ik mijn voorbereiding naar het WK. Het is oors als ik me echt rechtstreeks plaats voor het EK. Dan hier misschien een oorswest, maar ja, dat is iets oors. Ja. Nou goed, dat is gewoon een hartstikke leven jongen. Dat is gewoon de kwade genius. Ja, ik wil ik ben wat directer. Maar ik heb bijvoorbeeld een aantal keer Jorrit adviseerd om net te rijden. Omdat ik wist dat de spultjes maar aan het spelen waren. En, dan hebben we het over hoe de ploegachtervolging hebben. Wacht even. Ik kan je exact de ronde en precies het feit en de 5-6 meter waar dat gebeurt. Als hij van maar jij bent ook wel van de complottheorie. Ja, ik ben van de complottheorie. Allemaal hoela. Ik ben gewoon een vakman. Absoluut, daar gaat het niet over. En dus kijk ik gewoon alle geniepigheden, want ik weet precies hoe je iemand gewoon de ballen eraf kan draaien. En dan weet ik ook dat kan gebeuren. Maar dan moet je na mijn rug. En dan kom ik daarmee. Maar ik zeg het tegen hem, ik zoek het net van, want ik denk, hij is gewoon volkomen blank. Hij zegt, nou, en hij kan het niet geloven dat het gebeurt. En dan gebeurt het wel. Maar Jillet, waar doggen dat dan? Sven dat? Nee, Sven net. Blokhuizen? Ik ging daar net uitspraken, want het helpt. Wat gaat mij dit helpen? Om hier een antwoord op te gaan. Ja. Wat helpt dit nou? Nee, dat is achterom zien. Dat moet je wel letten. Het gevaar is dat je ze allemaal beschuldigt. Ja, nee, dat heeft geen beschuldiging. Het gaat om een moment dat er gebeurt. En waarom gebeurt dat? Dan neem ik aan, wat er in een teampursuit is dat iemand ook zijn eigen positie wil. Die wil ook naar de Spelen toe. Ja. En als Jorrit er staat, sta ik er niet. Dus op het moment dat een Blokhuizen, Verwij en Jorrit met elkaar rijden in Astana en Jorrit rijdt verreweg de snelste tijden van alle drie, dan is het simpelweg dat die andere twee zich bedreigd voelen. Die rijders zijn daar. Ja, dat hoor je me toch? Nu wel, ja. Ja, dat heb ik destijds intern ook wel gezegd. Ja, intern. Hoef ik toch, maar ik hoef de pers toch niet in te lichten. Dat is mijn taak toch niet? Nee, maar nu, komt het een beetje over. Ik ben alleen maar voor mijn rijders. Terecht. En daar hoor ik te zijn. Dus dat is mijn taak. En mijn taak is niet journalisten inlichten van wat er werkelijk speelt. Het raakt wel zijn beeldvorming. Ja, ik heb echt daar alles aan gedaan. Ook in de lobby en de achtergrond, zeg maar. Hè?
En ook op het moment dat ik daarvan gewoon alle shit over me heen krijg, dan is dat mijn shit. Klopt. En dat is ook de plek waar het dan hoort. Want dat is mijn taak ook. Maar tegelijk probeer ik wel op de achtergrond te lobbyen. En daarvoor is één ding belangrijk, niet achterom kijken. We moeten vooruit. Hè? Wat geweest is geweest. Er zijn allemaal dingen geweest. En denk erom, die jongens die vochten ook voor hun plekje. Er is een coach. En dat wil ik wel zeggen. Koops was gewoon een waardeloze coach. En die heeft niet ingegrepen in al die momenten die er waren. En dat had hij wel moeten doen. Kijk, dat is helder. Nu snappen we het. Ja, maar dat is hè? En dat ligt niet aan de rijders. Nee, maar nu is en het ik ook heb talloze keren meegemaakt dat de rijders bijvoorbeeld op een moment in de training zeggen van nou, hè, als gewoon de rijders, Arjen Stroetinga bijvoorbeeld ook, die werd er dan op een positie neergezet. Dit is echt de zwaarste positie. Dan doe je 3 keer een 10 pursuit en alle 3 keer moet hij de zwaarste positie. Dat is alleen maar bedoeld om hem het nekje eraf te laten rijden. Dat de jongens zeiden in de training van ja, dat is onzin. Dus doe jij nou maar die positie, zeg maar. Dus die jongens zelf, schaatsen zelf, daar zit het probleem niet. Exact. Het probleem zit exact alleen bij de begeleiding. Ja, maar nu maak je het ook helder. Ja, maar dat hebben we. Wat had dat voor zin dan? Nee, maar je doet hem daarmee tekort. Want daardoor komt hij bij een deel van Nederland over een lastige jongen. Terwijl hij een van de aardigste schaatsers is die er is. En ook nog fantastisch presteert. En dus dat had ik anders moeten doen. Ik had meteen in de pers frontaal had ik gewoon Arie Koop moeten aanvallen. Misschien wel, ja. Ja. Maar goed, dit weekend is er in elk geval een peteer tussen Jim Beiden en Geert Kuper. En dan is de Kjeld uit de lof. Dan ben je ook weer gewoon beschikbaar voor de ploegachtervolging. Sterker nog, dan zit je weer bij de ploeg. Nou, we zullen erop praten. En ik ben benieuwd hoe Geert erin stiert en hoe ik erin steer. En dat matcht. Maar ja, dan wist al hoe Stoot erin stiert. Hij heeft toch bepaalde betingsten, nog bepaalde voorwaarden? Nee, ik moet gewoon eerst rustig praten met Geert en Sjen wat... Hoe zijn visie is op de teampursuit. Maar laat heel duidelijk zijn, in iedere achtervolgingsploeg hoort hij bij te zijn, hè? Dat denk ik wel. Ja. Ik denk Arjen Stroetinga ook. Nou, dat weet ik niet, maar hij zeker. Hey, West ook mooi, dus is de Maastart. Hoe belangrijk is dat voor jou eigenlijk? Ja, dat vind ik wel, belangrijk. Het wordt nooit Olympisch. En vorig jaar heb ik een soort met Arjen rieden op de Maastart. En dat... dat werkt gewoon, omdat ik al mijn Arjen in een marathonploeg zit, dat werkt het zo fijn te geren om zijn master te rijden. En, Arjen Stroetinga, voor de mensen thuis. Precies. En Arjen was de oude hier wereldkampioen. En dat ging eigenlijk perfect. Terwijl hij net echt de snelste sprinter was op dat moment. Maar om tactisch... om hem op het juiste moment te laten rijden, dan komt het toch uit. En dat is, maar goed, dat is, want de Maastart is natuurlijk vergelijkbaar met de marathon. Het is een Leidse marathon. Is dat echt een beetje de discipline die het beste bij die past? Het is heel leuk om te doen. Leuker als lange baanrijden? Nou, ik ben er eigenlijk gewoon goed in. Als je ziet naar een Sven, die is opgeleid als lange baanrijder. En die beheerst de 5 kilometer. Die beheerst ik gewoon volmaakt. En ik ben eigenlijk opgeleid als een marathonrijder. Dus dat leidt me gewoon. En ik mijn Arjen, die zit al hier in de marathon. En dat tactische speeltje, dat is gewoon heel leuk om te doen. En om de winst. Of het is Arjen, of het is ik. En dat speeltje... Maar is dat niet, want ik ben het helemaal met je eens, maar is dat niet zinvol dat gewoon de ploeg Anema rijdt op zo'n maastart, in plaats van dat je weer heel geforceerd een nationale selectie maakt? Want het is niet alleen maar het snelst rijden, maar het is ook heel veel ploegenspel en tactiek. Ja, maar of ga ik dan te ver, Jillet? Nee, dat vind ik wel, dat het te ver gaat, zeg maar. Ik vind gewoon dat je moet in alle openheid gewoon, je moet die Olympische medaille binnenhalen. Precies, maar dat hoeft niet per se iemand van mijn team te zijn. Dus ik sta er anders in dan andere coaches. Dus ik wil gewoon het beste team er hebben. En ik vind dus ook dat je mag best kijken, wat doet die? Maar hij heeft een heel logisch verhaal namelijk met Stroetinga. Ja, dat klopt ook. Zeg maar. Maar je hebt vorig jaar gezien dat Gerben Jorritsma, die was op zich heel snel. Ja. En die hebben daar gereden toen met het Jumbo-team. En die hebben geen punten gehaald. Omdat het een tactisch spelletje is. En nou ook, het gaat soms om een halve seconde. En die halve seconde moet je gaan. Dan blijft er iedereen zitten. Ga je even later, dan heb je het net of dat je een zweep op het peloton geeft, heb je alles achter je aan. Ja. Nou, en die dingen en die samenwerking, ook met de kant, zeg maar ook, want ik kijk van wat er van achteren komt. Ja, dat is door jarenlang nu gewoon... Ja, maar daarmee bevestig je toch wat ik zeg, of niet?
Ja, maar je moet altijd streven naar hoger, beter, verder. Dus, en bovendien, mijn jongens worden niet beter ervan als ze gewoon op een vaste positie neergezet worden. Ik wil gewoon concurrentie. Ja, ik wil gewoon de dreiging hebben voor iedereen in mijn team. Oh jee, als ik niet mijn best doe, dan red ik het niet. Ja, maar het staat nu voor het eerst bij de Spelen op het programma. Ja, maar dat is Let over op. 3 jaar pas. Dat is over 3 jaar. Maar moet je dan niet zeggen, joh, omdat er zoveel tactiek bij komt. Strategie, noem maar op. Je zou nu al een soort... dat is wat er gebeurd is met het teampursuit. Nou, en dat is waar ik gewoon heel kwaad om geworden ben. Omdat er betere rijders waren voor de teampursuit, waarvan ik dan vind dat die de kans op een medaille moet hebben. En dat wil ik dus ook met de marsstart. En ik sta me daarachter dat ik heb ook gewoon gezegd, er moet 1 man moet baas zijn, volledig onafhankelijk van en NOC, NSF en KNSB. En die man die beslist wie er gaan rijden. En als hij het verliest, dan zagen we zijn poten eraf. Wint hij, dan gaat hij door de boerenkar het dorp heen. Ik zou jou dat graag zien doen, meen ik serieus. Ja, is dat net een rol voor daar? Ja, nee, maar even serieus. Nee, maar we kunnen even heel dodelijk serieus. Jij staat bij die marathon iedere week langs de baan in de winter. Ja. Nou, je werkt met die jongens. Het zou een baan voor jou zijn. Het zou kunnen, maar ik denk... Is dat iets wat jou ambieert? Nou, ik wil die medaille winnen. Ja, dus maar die rol met wat Jaap nou schetst? Ja, vind je hem niet heel logisch als je het zo hoort? Het zou heel logisch kunnen zijn, maar tegelijk ben ik natuurlijk altijd bevlekt als zijn de trainers van een aantal. En ieder denkt met zijn eigen hoofd. En ik weet gewoon dat degenen om me heen ontzettend veel moeite hebben om hun eigen rijders niet voor te trekken. En dientengevolge zullen ze denken, elke keer, elk besluit dat je neemt, dat doet Jillert. Jillert trekt zijn eigen rijders voor. Er is dan toch een chef de mission van het NOC nee, maar NSF of een gaat niet, maar het gaat niet om wat de waarheid is. Dat zou kunnen, zeg maar. Het zou kunnen dat men komt voor mij. Hè? Maar de waarheid is totaal onbelangrijk. Let maar eens op, in onze huidige wereld is alleen het geloof nog belangrijk. En dat radicaliseert. Perceptie en wat men denkt is veel belangrijker dan wat er echt is. Wat de waarheid is. En dat is een strijd die ik niet aan zal gaan. Oké. Heren, amen. We ronden... Ja, amen. we ronden hoor, jongens. Want, de filosofie van Björn Nijenhuis hebben we het net maar roer, hè? De start hier. Het is complete onzin. Björn, en ook nog slecht naar voren gebracht, zeg maar. Maar Fries praten, hè? Ja, oh sorry. Dat verstaat hij ook, hoor. Björn Nijenhuis versteert gewoon Fries. Ja, hoor. Ja, in principe versteert dit wel. Maar iemand die zo lang in Nederland is, zeg maar... altijd Engels praten, hè? Maar het is onzin? Ja. De hele theorie van Björn Nijenhuis, onzin? Op zich is het net... het is nooit onzin, maar het is bouwd op wetenschappelijk drijfzand. En dat is alleen nogal omdat hij vergelijkt met iets wat er net is. Dus hij zei, hij hier oors het rieden kennen, maar dat oors is nooit west. Nee. Ja, en dient ten gevolge, dat is maar hele moeilijke wetenschappelijke bewijzen, dat is maar statistieken, maar, en dat is heel dreig om dat aan te tonen, maar dat jou direct al droosaan onder zijn hele bewering. Oké, jongens, wij ronden oor. Voor de mensen thuis, wij zullen nog even praten over Sesamstraat, neem ik gewoon, op tafel. Ja, in elk geval nog een hele gezellige Er is wel de chance dat er nooit naar Sesamstraat. Ik ben heel vaak naar Sesamstraat. Ja. Serieus. Twente Heerenveen. Nou, Twente, dat heet ik niks. Dat maakt Veen binnen kennen. 1-0 voor Veen. Wat denk je ervan, Joke? Nou, ik net. Dan ben ik net eens. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.